De autocrossbaan van Halm had een nieuwe omblik gekregen, maar is bovenal nog veiliger worden. Rondom de baan stiet een compleet hudde boarding maken van onder oren haast 100 rietplaten. Het bouwen van de baan hebben we te jaren met het plaatselijke leenbedrijf hier veilig ook erin. Ja, die winnen kijken nou, lieke gek als us, zeg maar, om dit te doen. Maar eigenlijk hebben we de baan in 2 weken, in minder dan 2 weken, hebben we de hele baan erin slaan. En ja, we schieten er eigenlijk al jaren om dit te doen. En ja, uiteindelijk had de Nederlandse Autosportbond die had dus het laatste sessie dit hier was het verplicht, dus ja, we moesten wel. De veiligens voor coureurs, vrijwilligers en beziekers wordt door de boarding langs de baan grutter en ook is het eens onmogelijk om nog maar een crossauto in het wetter te bedarien. Een goede set, zo vindt ook autosportkenner meint het ook daar. Alom is het voor jou 150 meter, dus het tikken zou gauw al op de rechte stukken op plus 100 kilometer in de uur tikken zo. En als er dan wat verkeerd gaat, dan gaat er echt goed wat mis. Dus dan wil je de coureur beschermen, de vlaggers wil je beschermen en voornamelijk het publiek moet echt een leuk uitje wezen en er moet geen gevaar voor het publiek wezen. Want dat wil je net hebben, met leuk blowen. En dus ja, de sport evolueert en dan moet de baan moet dus echt groeien naar veiligheidsreizen. De racegroen van een autocrossbaan maakt een beetje plakken. Troch de simmerdagen van de Aronne Wieken wie de klaaigroen zo hut als de hagel. Intussen wordt er al een skoft om werken. We zijn eigenlijk al meer dan een week, we elke jongen brengen we al water op de baan. En dan steken we ze nou naar een schep in de groen om te zien hoe dieper het komt, hoe dieper het zit. Plakt de klaai al wat of is het nog korrelig. En zo kunnen we wel een beetje zien of er meer op maat of minder. En hoe ziet het er nou uit? Het ziet er vanmorgen prachtig mooi uit. Hier en daar kan er nog wat bij. Dus vannacht komt er nog wat door en dan in verband met eventueel naar een buik of vreed. Doen we dan geen meer en dan kunnen we de rest op sneuvel doen. De 50ste autocross van Halm takom sneun is die een van het zogenaamde Dirt Weekend. Snijn is direct autocross op de baan in Blauwhoes. Dags verwacht het ACDA een zeer spectaculaire racedag langs de Zuidermeerdwei. En ik weet zeker, dat wordt een geweldige mooie crossdag, want hier in Halm, dat is een autocrossdorp. Hier leeft het echt. We hebben vroeger altijd zijn, waar clubkampioen was, dat maak je donder uit. Dus langs de cross in Halm maar woensdag. Dat is het belangrijkste.